Gemeente Veghel gaat niet meewerken aan de bouw van nog eens 7 appartementen op de hoek Pentelstraat met de Kruigenstraat. De ontwikkelaar diende een verzoek in bij het college voor de uitbreiding van 6 naar 13 wooneenheden. In april hebben we de instemming verleend met de bouw van 6 appartementen, hoewel het parkeren toen al een punt van discussie was, herinnert wethouder Jan van Burgstede zich nog. Omdat er zich in een straal van 150 meter echter een openbare parkeerruimte voorhanden was, zijn we akkoord gegaan. In de tussentijd heeft het college ook toestemming gegeven aan het Chinese restaurant om het aantal tafels uit te breiden. En is de parkeerdruk nu dermate hoog dat een extra belasting op de parkeerruimte geen optie is. Zo redeneert de gemeente Veghel.